per 100 gram heermoes heb je een liter water nodig. Nou, ik heb in totaal 150 gram heermoes verzameld. En daarvoor heb ik dus eigenlijk 1,5 liter water nodig. Hier zit een liter in, dus ik ga daar dadelijk nog wat meer in doen. Water doe ik alvast in de pan. Het heermoes kan je in sommige tuinen vinden. Het wordt ook wel eens bestempeld als een onkruid. Maar deze heermoes heb ik niet in mijn tuin gevonden, maar langs de waterkant. Check altijd of je ook daadwerkelijk heermoes hebt en niet litrus. Het lijkt namelijk heel erg op elkaar. Dus check dat goed. Nou, ik ga deze heermoes wat kleiner knippen. Zodat het in de pan past. Dompel het goed in het water. Nou, zoals je ziet is er geen 1,5 liter water meer overgebleven. Hier doe ik deksel op, zodat die luchtdicht afgesloten is. En het andere ga ik nu gebruiken om toe te dienen. Het advies is om het 5 tot 10 keer te verdunnen met water. En het dan toe te dienen aan zowel de bodem als aan de bladeren van de plant.